Connery. De Visser. Smolarek nu van de linkerkant. Geschept door Elshot, maar voordeel. Smolarek. Dat is een goed balletje. Connolly. Feyenoord met Van Dieren dan. Jochemsen. En het eindstation is Beukenkamp. Daar was Feyenoord heel dicht bij een doelpunt. Niet verdiend. Maar dat maakt niet uit. Mooi voordeel van Smolarek. Goed teruggelegd ook. En daar is Connolly heel dicht bij een doelpunt voor Feyenoord. Van Wonderen. Connolly. Dat is goed. Bouwen. Connolly. Nou moet Feyenoord dat nog een keer scoren. En Connolly doet dat niet. Wat blijft Feyenoord besluiteloos voorin. En als het dan een kans krijgt, dan mist deze Ier David Connolly. Hij creëerde zelf die mogelijkheid. Dat deed hij heel knap. Maar deze moet er gewoon in. Opgelapt. Had een liesblessure. Hij is wel speelklaar gekregen door de medische staf. En zijn paas op Connolly gaat tot een treffer leiden voor Feyenoord. De Ier maakt zijn vijfde en verreweg belangrijkste doelpunt voor Feyenoord. Hij durft geen gat in de lucht te springen nog, want het is nog zo broos allemaal. Ja, je kunt je gebruinde huid laten zien. De paas van Kalou treft Ajax in het hart. Net geen buitenspel. De ingreep op de bal daar blijft uit en dan is de weg vrij voor Connolly. En zo rond een goaltjes dief dat af. Yakubu ziet geen kans de bal te bereiken. Hij scoort. 1-0. Buitenspel Connolly. Maar krijgt de bal nooit goed voor zijn voeten. Witsel. Bouwen. Kalou. Voor het doel Connolly. Als hij gauw komt, die bal is het raak. Ja, die bal kwam wel gauw, maar het is toch niet raak. En het is ook geen corner. Hoewel Connolly het anders zag. De voorzet van Kalou. Connolly. Het wippertje. En de keeper Grim bleef inderdaad van de bal af. Het was geen corner. Ook de eerste wedstrijd die Feyenoord en Ajax dit jaar speelden in Rotterdam was fascinerend. Ze trekken zich aan elkaar op en zijn beter tegen elkaar dan tegen de anderen. En het beste op dit moment is Feyenoord eraan toe. Want Connolly treft hier de roos. Na een flitsende aanval van Feyenoord. En zo is het nu weer Rotterdam dat lacht. Connolly maakt zijn tweede. Had betrokkenheid bij het andere doelpunt. Het doelpunt van Leonardo. En is dus de vierde man. Het is weer een echte dolkstoot. Connolly geeft hier de bal mee. En krijgt hem terug van Emerton. En van dichtbij is het niet meer te missen. Emerton heeft het gezien. Naar de Ier toe die bal. En dan gaat hij erin.